Vrouw van de GGD. De vrouw van een GGD? Dat maakt in de neus stinkt, dat mag maar net wel. Boer Marjan die had ook een Duitse reus. En het lijkt dus wel leuk om van mij te zien Duitse reus en u Duitse reus beeldkort te doen. En zien of we jonkies krijgen kunnen. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben onderwijs naar de beestjes met Hilda. Zeg maar hallo. Zeg ik hoi? Hoi. Jelke lijkt nog even, want die is vandaag de Zoutstraat geweest. Dus die had leg wel even uit. En ik ga afpraten dat ik hem aan zijn wekker meidje, want Juwet had zaken een voetbalwedstrijd op Ameloon. Nou, en wat ik helemaal top vind, wie ik wil even meegaan. Maar nee, dat ben ik net. En het is een krektroende tiert het Ildo ijs op Beertmaat. Nou ja, dan is het denk ik net heel verstandig. Dus bloot mooi met Ildo thuis. En dan gaat Jelke mij naar Ameloon. En vanwege corona is Jelke ook nog leider. Dus die had even een oortaak. Maar dat is wel leuk. Misschien dat ik de camera wel even mij hou, Jelke. Dan, ja, het is voor die band natuurlijk een heel uitje. Zaken die hier al heel veel zin in. Dus ja, en dan kijk ik zelf ook even zien hoe het er weer en hoe en wat. En ja, vooral de bootreis, dat is voor die jeugd wel prachtig. Dus ja, ik ga nu even met Ildo de beestjes doen. Dan een bakje koffie. En voor de rest ga ik net zo vol op de planning eigenlijk. Gewoon lekker, ja, het is nou heerlijk het Sintje erbij. Dus lekker even van boeken genieten. Juster wie het al je rein en oh ja, juster ben ik trouwens maar Jelke naar de sauna west. Die Jelke even regelen, die hier opwas regelen voor de band. En dat we lekker together naar de sauna komen. Ik wat zeggen van dat echt wel heel relaxed weer. En ik ja, is toch misschien juist wel net goed voor de long, maar nou, op zich voelt me dat heel erg mij. Ik ben soms iets jetter uitgaan, maar over het algemeen viel het eigenlijk juist wel lekker. Dus en we hebben vooral ook heel veel in het bubbelbad, gewoon wel lekker in het restaurant, hapje dienen en snapje. Dus ja, dat was wel echt even heel ontspannen en relaxed. Dus ja, dat is echt de reden dat Zaken er nou net is, want Zaken had al een nacht bij Jaren slipt. Dus Jaren had zo'n kwart een ja, zo'n soort 12 bed, zo'n twijfelaar. En dan mocht Zaken als eerste maar Jaren kussen, dus echt super schattig. Dus daar gingen ze beide heel veel zin in. Dus die vermaakten worden met Jelke helemaal aan ik bij Helje bij Afina die. En dan gaan ze dus op naar Ameloon. Nou ja, zoals ik zei, ik denk dat ik de camera maar even mij jou en Jelke. Dan kan Jim en ik toch even zien hoe het met de jeugd op de boot gaat en met voetbal hier op Ameloon. En ik doe hier lekker een chill daar met Ildo. Prima toch? Nou ja, eerst de beestjes maar even. Nou, ik ga Ildo maar even bij Beppe bracht, want het is heel mooi. Ze gaan je mee schelpen deadline. Maar dat rent net zo handig maar een bennenwijn, dus dan ben ik zo aan het ploegen. Daar ga ik net zo volle zin in. En dan zeg ik krijg van die voetendel een verzandvlin. Ik hoop dat Jimmy wat jaren bij die schelpenbril onder de voet. Maar ik zeg een verzandvlin, die struun je hield mooi wat om. Dat komt omdat we daar vogelvoer hebben. Die eet de verzand mooi op. En die verzand is ik hield het bij Johanna wat omstruinen. Dus we hadden een extra beestje erbij. Nou, goeiemorgen. Hey, Wietke. Hey, haantje de voorste. Hey, schatjes. Hoi. Hij is wel leef. Een van u zei zijn jongens, die zei, zal ik even nee heer op Helje en nee strier. En nee biks. Dus ik zie de biks en strier en heer. Super leef. Dus ja, dat scheelt me wel een heel gereizig en getaag. Waar is toen die bakje? Dit is wel een bakje, ja, geloof ik. Nou, dit is dus onze Duitse reus. En dat is de Vlaamse reus.
En boerman Jan die had ook een Duitse reus. En het leek het dus wel leuk om van mij te zien Duitse reus en uw Duitse reus beeld te doen. En zien dat we jonkies krijgen kunnen. Er zijn 3 knietjes voort. We hebben nu 3 harten vrij. Dus dan kunnen we eventueel 12 draaien bihoren en de oren kunnen verkeerpen. Maar het lijkt dus wel heel leuk om van die Duitse reuzen. Want dit is eigenlijk een mengelmoesje tussen een Black & Tan en een Vlaamse reus. Nou, die zijn echt prachtig samen, maar al wel heel grut. Maar die Duitse reuzen worden nog grutter. Dus het, ja, we zijn wel heel nieuwsgierig hoe het wordt. We hebben dus een soort lichtbruinige Duitse reus. En boerman Jan had in je maar een beetje wit en zwart, al die kleuren. Dus ik denk dat er wel heel mooi spul uit komen kan. Dus dat is wel heel leuk. Ik zal nog even wat heer doen. En dan leer ik het wel. Ze halen je drinken, al je eten. Ja, nog even wat heer. Zo, lekker eten jongens. Tot oren keer. Zo. Dop op. Ja, die krijgt nog steeds een beetje apart in, want ons wordt er een beetje verband door bij. Maar ze lezen s'nachts wel beelkoorgelok, want ik ben bang dat hij echt moet sliepen moest, maar dat is net zo. Nou ja, dan maar zo. Ja, ik ga naar koffie. Ze had dus balken geplaatst. En het doel is dat er een doek tussen komt. Dus dat is, is het iets minder waar, dat is toch meestingbaar hier kist, zeg maar. Als er een activiteit is. Dat ze hier droeg steen kennen. En dan kist ik de kistjes op de stoelen en banken steen letten. Dus de balken steen nou. En het zeil wordt nog opjetten, injetten. Maar dat is natuurlijk wel ideaal. Want dan, dan is het veel meer meestingbaar. Hier had het iets minder waar. Dus dat is wel heel mooi. Ik ben heel benieuwd hoe het wordt. A few moments later. Nou, Jelke gaat naar de jeugd daar. Heel volle billen. Ja. Ik ben benieuwd hoe de mandjes het vinden. Vast leuk. Denk ik wel. Dus een hele dikke kroep of zaken. Ja, dat is het. Hey, doei. Doei. Wat gaan we doen, jongens? Op de boot. Bij Hinne? Nee, avond. Wat maken we daar dan? Voetbalje. Chin? Blauw-wit. Nee. Zwart-wit. Geel-wit. Ja, geelwit, ja. Toch? Ja. Het is een geelwit volgens mij. Of blauw. Nee, mem zei blauw-wit. Daar heb ik even verstand van hem. Of geel-wit. Ik weet het net zeker. Gaat men wel verstand van voetbal? Ja, maar die had op de app zo. Ik zei voor mij, ik nog een beetje geel. Ja, en de mem zei blauw-wit. Oké, nou ja, wie is jongen? Weet je dat ik helemaal niet dit is verzamelen? Nee, die richt gewoon zo die kant uit. Je bent Milan. Oh, je bent Milan dus. Ja. Ja, Milan kent het mij, hè, want die had corona. En toen hiest het. En wie had ik al heel gewoon? Dus wie kan gelukkig voor mij. Maar die heet hem, die kent net mij, hè? Nee, dat was schande. Nee, dat is net was. Wie zo richting de boot. Waait je wel uit, hè? Ja, maar je huis wel. Nee, dan gaan we erin zaken. Laat. Oh, no. Wat zei je? Wie was nou deze wedden voor? Nee, jongen, dat vindt er net. Nou, dan zijn we in de boot, jongens. Ja. Gaan we zin in? Hier. Wat hast du zaak? Tomatensop. Oeh, en wat hast du, Lucas? En wat hast du, Nick? Oeh, lekker man. En ik ga een lekker gehaktbaltje. 5 minutes later. Zit je me onder de tafel en onder de bank? Wat ben je met een apenkap, hè? Onder de bank. Doei. Doei. Jongens, gaan we er zin in? Ja. Mooi. Jongens, helpen! Zaken naar de balta. Pak hem maar. Flip. Goed zo. In de hand. Terug je zaken. Via de zijkant, zaken. Via de zijkant. Kom op. Kom op, zaken, Thomas. Oh, beste goal. Hartelijk het. Ja, dat is een goal. Die spot het. Much later. Hoi. Nou, hé. Hoi. We zijn weer uit Ameland. Uit Ameland.
Of van Ameland? Van Ameland. En hoeveel hier werken we spelen? Nou, volgens mij heb je hem 8 draaien verlengd. Ja. Gaan we een mooie dag gaan? Ja, is Ja, die toch? 12, maar daarna weer het wel een beetje goed. Verkeer. Waar is dit verkeer? Rustig. Doorgang verkeer. Doorgang verkeer. Doorgang de. Nou, we maaien er weer uit, jongens. Nou, wie ben weer op wijs? De hoes. Een beetje verlengd, hè? Ja. De eerste helft ging heel goed. De tweede helft ging een beetje minder. 8 draaien verlengd. Is dit nog wet? Nou, dit rent soms onder water. Als het dan veel vloed is, dan komt je water in. Ja, het lijkt nog wel een beetje water. En dan brengen we nou Lucas weer naar huis. Ja. En dan gaan we naar Jara Len, hè, want die is hier jeetje. Die is 8 jaar worden. Oh, 9 al, sorry Jara. Die is al 9 worden. Dus volgend jaar is het een 10er. Ja. Oh, nee hè. Hey alle nou, Zaken en Jelke ben weer rond met de boot. En ik ben op het feestje van Jara. Want Jara is Jochen hier. En we hadden een beetje een make-up party, dacht ik, hè? En een beetje TikTok en wat gitaar spelen. Oh, tante ik mooi op beetje. Oh, wel mooi. Hier dan een beetje. Oh, wauw. Wat doe je mooi. Oh, die is net op iets, schat. Dat is net op die. Zo. Mooi lampje. Hey Jara, wat hast je al je kregen, meid? Vertel eens hem. Deze. Ik krijg je mooie eerbeltjes en sieraden hier. Gekregen. Mooi, Linker. Deze. Die van hem. Oh, de stoel, ja. Ik had nog een rijbureau. Een oorbureau. Oké, hier. Echt van mij. En laadjes van daarin. Hier. En deze heb ik van tante gekregen. Lekker chillpark, hè? Ja. Voor de on. En ik heb een telefoonhoes gekregen. Wat leuk. Airpodhoesje. Doe best maar verwend. En een step die had zaken. Zal step dit zaken, want er weer maar in de oren step gebeurt. Nu hier kapot man. Die weer kapot, die op vakantie. Het leidt is plat op hè? Op een snoet. Ja. Maar had ze een leuke hier, die nota Jara? Ja. Ja? Mooi. Vrouw van de GGD. De vrouw van de GGD? Dan maakt hij de neus stinken, dat mag maar net wel. De vrouw van de GGD. Moest hij even in de neus kriebelen? Ja. Gek viel dat, hè? Ja, man. Ah. Is de shit. Ja, de shit. Nou ja, ik ben dus even op jeetje visite bij Jara. En dan aan ze lekker naar huis. Lekker in de chill. Nee jong, mascara. Mag ik maar net wel? Hoi, ik ben Jitje. En deze heb ik gekregen van mijn tante. Ja! Dagjes. Wow. Dat is de zaken. En zal ik een hoi zezen? Nee! Oh, oké. Dan net. En die heb ik een video gevonden. Stiekem in de kamer, daar zet hem vast. Ik doe bos. Nou, de vrouwen meidjes hun even mooi. Wij gaan naar huis. Hilde had er nog, ik heb er nog. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen en via het net de chill app te downloaden voor op de tablet als telefoon. Want naar je chitsvlog! Hey